Hé, is ze. Ik heb water voor jullie hier, hè? Ja. Nummer 14. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Dat ook iets zwaar in zijn kaken is. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. Hals is voldoende van lengte. Is iets horizontaal. Het paard heeft een sterke bovenlijn. Goede aansluiting kruis en lendenen. Ook het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het
paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Het achterbeen is goed gesteld en is goed van kwaliteit, is droog en hard. De tap was voldoende ruim en ook met voldoende afdruk. Heeft ook voldoende lichaamsgebruik. In draf zou het paard misschien iets opwaarts mogen draven, maar kwalitatief goed gebruik van het achterbeen en ook het voorbeen wat voldoende ruim werd weggezet. Het paard wordt vanwege goede kwaliteit beenwerk en goede bewegingen vandaag ster met een tweede training. Yeah. Woehoe. Number 14. The horse put a little bit nobler in the head. The neck is a little bit Wat een stermerrie, hé. Goed gedaan. Wil je ook een foto maken? Ja. Foto maatje? Tje, ik film en dan jou kom erbij hoor. Oh ja, best. Hey. Hester ster. Hey. Wel de oude heen. Ja. Ja. Hey, goed gedaan hè. Goed zo. Nou, je staat zo maar naar huis. Ja, hoe is het? Hey. Eefje. Hé, doe maar straks nog. Ja. Doe maar straks nog. Hé. Oh, dit is eegjes. Ja, doe maar eens er straks uit. Nee. Doe maar eens er straks uit. Doe maar. Het draait. Brr. Brr. Ik heb jet dat dit Yvonne is. Hey, Yvonne. Hi. Hoe sta je er, hè? Ben je vorige in de draf? Hey, Yvonne, my namesake. Ja. Oh. Zo weer. Nou Herma, ze staat er nog. Het mooie uitzichtje. Ik kan een rendertje letten. Zo over alle. Oh, stemduwen. De baak. De bak. En Hines. En ze kan zien wie er al in naar binnen komen. Ja, mooi plakje is er hier. En Joet is een keuring van Hester en van Eefje. Hester is correct voor de keuring, dat is die ster. Jee. En nou Eefje nog. Maar, hoe zal het zien? En dan is het over 4 weken ongeveer. Ja. Nou. Nou, ze heeft een dekje op. Dan wordt de vacht wat mooier straks voor de keuring. Ja. Hey. En de baard zit er nog aan. Nog wel. En de sokken. Ja, die gaan er ook af, jongens. Dit. Gaat er allemaal af. Woe. Wat is het? Wat is er niet van? Gezellig. Ja, gezellig hè? Toren, erbij. Nou, doei Herma.
Hoop dat je het leuk vindt. Doei! Hoi. Teun. Teun is Hester, haar grote broer. Die is bij ons geboren. En nou staat hij hier. Hey Eefje. Heeft je gekocht als een derde? Ken die smile nog groter? Dat kan wel even. Even live. Was er net op? Echt waar? Ja, dat is echt hard. Ik heb het mooiste
Zo lang in zijn hoofd is, dat iets vriendelijk en opdruk in zijn hoofd mag hebben. Het paard heeft voldoende nek op de hals, tikkeltje is zwaar en diep uit de borst. Maar het heeft een sterke bovenlijn, een goede aansluiting, een lang kruis dat hellend is. Het voorbeen is correct gesteld, het achterbeen is recht gesteld, de stap is meer ruimte, meer lichaam moeten stappen, de rug wat vaster, zou wat meer elasticiteit hebben. In draf heeft het paard wel voldoende opwaarts. We zien eigenlijk hetzelfde beter wat de stappen een beetje zien, het paard houdt zijn rug vast, dat zou daar ook weer souplesse in moeten tonen. Het paard krijgt vandaag geen training. Vanwege de beweging. Daar staan ze. In de Nayakara. Eefje en Hester. Woehoe. Rieden maar. Nou, we zijn aan het rieden. Hier is een naaie vrachtauto. En we hebben krijgt een bekeuring west. En we hebben in de achterin zitten Eefje en Hester. En die hebben we hier op het scherm. En dat is, ja? Ja. Dat? Maar eens dichterbij. Wow. Vet handig. Kunnen ze gewoon zien. Hoi. Eefje. Terug van weg geweest. Het lijstje gewoon.